Welkom allemaal op het Swing College. Het is spannend. Ik heb daar net even staan praten met de brugklasleerlingen van dit jaar. Die zaten hier vorig jaar en ik vroeg aan hoe vonden jullie het? Kun je het nog herinneren? Nou, de meesten weten het nog goed. En die dachten zo van, jeetje, wat een grote school is dat, hè? We gaan je laten kennismaken vandaag met onze school. En dat doen we door, je krijgt 10 lessen. En er kunnen allerlei lessen zijn. Daarnaast leer je alvast een beetje de docenten kennen die je misschien volgend jaar zult tegenkomen in deze school. En als laatste leer je natuurlijk, en dat is heel belangrijk, ons gebouw kennen. Want het is een hele grote school, dat heb je misschien al gezien. We vinden bewegen heel belangrijk en dat is ook het leukste. Dus dat is belangrijk om dat te stimuleren. Jij bent een van de begeleiders vandaag. Hoe is je naam? Jasmijn. En zit je hier ook op school? Ja, in de tweede klas. En hoe vind je het op Swing College? Echt heel leuk. Ze bieden je echt allemaal kansen die gewoon geweldig zijn. En welke richting wil je op? Ik doe gewoon HAVO en ik wil ook gewoon HAVO blijven doen.
Heb je ook iets met gym? Ik vind het wel een leuk vak, want je doet er heel veel verschillende dingen. En wat vind je nog meer leuk? Ik vind vooral techniek en beeldende vorming ook heel leuk. En hoe gaat het vandaag met de begeleiding? Heel goed, de kinderen zijn heel enthousiast en dat is eigenlijk wel leuk, want dat maakt het voor ons ook veel leuker. En kinderen durven heel veel dingen te doen, dus dat is echt wel leuk. Jullie zijn bezoekers, van welke school zijn jullie? Basisschool OBS Prinses Irene in Schoondijken. Ja, ik ook. En wat vinden jullie van deze school? Nou, ik vind het best wel leuk en ik denk ook dat ik er naartoe ga, want het is wel dichtbij voor mij. Dus vandaar. Ik vind het ook leuk en bij mij is het ook best wel dichtbij en de leraren zijn ook wel aardig. Wat hebben jullie allemaal gezien vandaag? Science, wiskunde, Engels, echt wel heel erg veel. En wat vond je het leukst? Nou, ik vond mevrouw Tas ook heel leuk bij Frans. En ja, ik vond eigenlijk een beetje alles wel leuk. Science vond ik ook best wel spannend, want ja, dan gingen we echt een beetje proefjes doen. Dat vond ik wel heel leuk, ja. Heb je al, weet je al welke richting je op bent? Ik denk HAVO, VWO en anders HAVO. En jij? Ik sluit me daar volkomen bij aan. I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. You're the magician's assistant in their dream. And they come on, stop, lady, running down to the riptide, taking away to the dark side. I wanna be your left-hand man, and I love you when you're singing that song. And I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong. There's this movie that I think you'll like. This guy decides to quit his job and heads to New York City.